kom je elkaar tegen zo in het dorp? Iedere dag? Ongeveer wel. Zeg maar gewoon iedere dag. Ja, ja. Alleen als het regent niet, dan is het feieravond, hè? Dan lopen we niet. Hè? Al zo? Ik heb wel een paraplu, maar dat is alleen maar voor de show. Hè? Nou ja, zo. Is nog nooit open geweest? Jawel, Ja? ja. En die zit ook met een taairepje vast. Hè? Oh, dus het is niet zoals het poepzakje bij veel hondenbezitters. Dat is, Dat is wel wat al eigenlijk Gans en Vlaarden hing. Zo. dat is ook nog een aparte paraplu, hè? Die heeft niet iedereen. Oh, nou gaan we het krijgen. Kijk. Dus je ziet niet alleen van de verkeersveiligheid, je ziet ook... dus na de vrachtwagencarrière ziet je dierenarts geworden nog. Wat kan dit? Dat wordt wel nog op de bosken af. Nee, is niet meer, ja. Hè? Nee, ik vaar er niet op, ik zit erin. Oh. Dat is ja. makkelijk, ik heb ze makkelijker aan de pedalen. Hè? Op het busje is het zo koud. Ik zei net tegen hem van, daar hij zo in de buurt kunnen gaan. Ja, dat... Maar hij helpt niet van carnaval, zei je Ik net. ligt nog Ik wou- vet van... Die vinger heeft dat er niet doorgegangen is. dat is voor Wat is die dat? corona is dat. Oh, is dat corona? Ja, dat lekker. Hier, gebruiksaanwijzing. Maar nou snap ik ook waarom die met regenweer... Waarom die met regenweer niet op paard giet. Ja. Ja, daar heeft de slikst onder liggen, hè. Ja, ik, Als je heb geen net, regenband. Ja, ja. ik heb net de winterbanden er vanaf gedaan. Oh, dus met de sneeuw van laatst heb je wel de regenband erop gehad? En de voorwiel drive heb ik losgemaakt. Ik pis nou twee benen drive. De twee benen drive. Hé, maar wat zien dit nou eigenlijk? Zien dat handboeien of zo, hè? Ja. Als je SM wil doen. Ja, nou, ja. Dit is een paardenbit. Ah, oké. Oh, je ziet ook van de peert geweest. Ja. En Dus als de vrouw lastig is, dan kan ik die in de teugels aantrekken, dan is dat klaar. Hè? Meestal zien dat lui die toes niks te vertellen hebben bij de vrouw die dat soort verhalen vertellen. Dat werd eruit Meestal wel, geknipt. ja. hè. Ja. Nou, ik denk, dan denk ik van, je vertelt net aan mij van, hij is 51 jaar getrouwd, hè? Met dezelfde? Vanmorgen nog wel. Oké. Maar dan denk ik bij mezelf, als ze in de school van die vrouw hier staan, hè? Ja. Die moet al 51 jaar allemaal die verhalen aanhuren, hè? Oké. Dat is zeker aanhoren. Ja, haal dat vuurwiel er maar uit, jong. Toch niet nodig. Ongelooflijk, ja. Ja, Maar dat moet toch wel, kind geen hum zien vrouw? Ja, van aanzien, maar ik heb nooit contact met ze gehad. Ook niet in de tijd dat hij melkboer was. nee, En dat nog worden niet. eenzame nachten voor dat Ja, vrouwtje ja, dat natuurlijk, klopt. hè. Ja, dat klopt. Ja, Hoeveel nakomelingen? twee maar. Twee maar? En die andere 300 tel ik dus niet. Oh nee. Afgerond 300. Ik kan er iets meer dan in, maar... Dus DNA onbekend is niet hier in Spoorbeek geweest? Ja, ik heb eens gezocht, maar ze kennen het niet vinden. Oké. Dus ik heb wie die doeven, hè. Die jongelen ook maar, en dat weet zo niet wel zo het zien. Hè. Dat ben ik wel. Ja. Hey, en wat... je ziet echt 70. Jazeker. En Blijf je neer, hè? wat heb jij je ganse werkende leven gedaan? Die is aan. Dus gezeten. 29 jaar. Gezeten, ja. Dat was een goede tijd. Ja. En daarna ziet je eigenlijk pas gewoon bewegen. Ja, nee, ik ben Dat Afrika. moest niet eruit knippen, dat. En dan ben ik gepost en dan moet er beweging blijven, nou, joh. Alles wordt in beweging. Nou, dat is wel. Maar Maak het toch? Maar heb je vreugd chic vandaag? Ik ben ook wel gewoon vroeg hier. En ik moet om 2 uur beginnen. Van 2 tot 6. Medici. Ja, 2 tot 6. Geen. Ja, Wat is er Ja, dan? geen- met de post, buurtbus geen post. van Beek naar Spouwbeek, retour. De buurtbus. Van Arriva. Dit Ja. is Veolia, dat was de voorgang en nu is het Arriva. En dan Dus rijden dat doet je ook nog? we. Ja. Ja. Ja, dat is wat ik. Maar het is wel zo, hè. Ja. Met een capje op. Nee, zonder. Ja, nee, wij hoeven geen cap kunnen. Wel de passagiers. Al zo. En leuke meidjes hoeven voor mij ook niet op. Huh? Nee, dat is inderdaad niet.
Maar de buurbus, dus dat Dat is is... van Beek naar Geverik, Kelmond, Kleingenoot, Grootgenoot, Spouwbeek, Centrum, Spouwbeek. Draaien en diezelfde weg weer terug. Wel aan de andere kant van de weg. Ja, is mijn kous, Chris. Meer dat Engels systeem, hè. Ja, maar ik zie dit nou zo voor me, dat hij in dat busje aan het rijden is en dat er dan zo'n microfoontje pakt en dat er continu dit soort verhalen maar vertelt. er zit niks in nu op momenten. Mercado is dicht, er is niks. De meeste mensen die gaan dus naar de Mercado een middagje of een paar uurtjes. En er is alleen maar een paar winkels open. Oh, en er zitten ook leuke mekjes bij. Ja, van die van rond de 80. Zijn Bij jullie elkaar, hè, ja. 2 bij elkaar. Nee, dat is niet veel. Ja, dat is allemaal niks. Godverdomme. Nee, het is allemaal niks. Het is gewoon... Dries. En dan moet ze ook nog maar 30 rijden Ja, in ja. Dorp. Dat wordt het maar wel. Oh, die heb je nog niet hè, op de container, hè? Op de container. Op de kliko. Ja, ja, is goed, ja. Ja, Johan, is goed, ja. Op de kliko. Die ring- containers die aan de ring- weg staan, die ze ophalen, dat is gewoon vuil. Kreeg je van Veilig Verkeer Nederland Ja. een onbeperkte vuurrot Ja. aan? Ja, Ja? Die heb ik net gehaald. Ja, het duurt lang, hè? Anderhalve meter, Heb hè? je geen koffie metgenomen? Om die Gino. Ja, want ik heb hobbelraden en hoeven. Hobbelraden? Ja, dat is van... Genoot, van genoot boven naar- genoot Ja, naar de... genoot ken ik wel, maar En hobbelraden? deze Ja. straat ook, Gans. Hebben ze allemaal op de kliko. En die gaat bij de gemeente werken, is ze? Ja, karamel en dat en ik kreeg niks. En dat is geen carnaval geweest hier. Het is toch Hè? wat voor... Ja. Als mijn tandarts dit ziet, hè, dan krijg ik ze weer Ja, maar over mijn dat is- neus dadelijk. Kijk, hè. ik stuur die van mij op, hè. Ik stuur die van mij. Wat bleef? Ja, maar dit is wel, dit is... Ja, de camera niet, hè? Oh! Ja. Ja, Ruud. O jee. En dan krijgen we nou een advocaat aan de box, of... Krijgen we nou problemen? Advocaat. Nee? Het fruiken volgens mij, of niet? Hoi. Nee, is heel goed. Maar dan kunnen we toch zeggen dat we de enige echte, onechte buurtredner van Spouwbeek getroffen hebben. Buurtreter, zover ben ik nog niet. Maar ik ben ook geen limbo-man, hè. Niet? Nee. Ik ben hier 325 kilometer vanaf geboren. Hoe? Toch niet in de heimat of al? Nee? Nee? Ik heb niet zo over te doen. In Drenthe. In Drenthe? Ja. Nieuw-Amsterdam. 18 kilometer onder Emmen. Schonebeek, Lazineveen. Bij die turftrappers, hè. Maar daar huurt ze helemaal niks meer van. Nee, maar ik heb ze hier een beetje opvoeding gebracht in het zuiden. Als hoe? Oh, doe eens mooi, hè. Doe eens maar. Ja, rustig aan, hè. Hé, maar gij ziet geboren en getogen. Een echte, ja. Wie wordt dat dan hier in Spouwbeek gezien? Zo, is dat dan nog steeds import? Ja, dat is import. Ik weet nog goed, toen ik vroeger als melkboer begoos, word ik niet geaccepteerd. Want ik ben niet katholiek, dat is 1, en ik was geen limbo. Ja, en dat was in het begin moeilijk. Maar na de hand was het goed, Ja? want ik hoef de hele dag wel zo te lopen. Hè. Ja, maar dan had ze- Ik wil me gier gaan maken dat ik daar aan trek dat de hand op kunt. Dan Ja, hoef daar ik niet te hij zwaaien. ze toch ook van die handjes? Ja. Die kozen zo achter de raam Ja, van de maar dat is ook auto. die handjes, hè. Ik denk dat dat voor een SRV-man geen goede zet is. Hey, nog even, want het is werkelijk een schitterende patch. Wat heb je met Koblenz? Er zijn we eens een keer geweest. Toen we met de buurbus zoveel jaar bestonden, zijn we met alle chauffeurs naar Koblenz gegaan.
Dus omdat alles vrijwillig is, hè. En 1 keer per jaar kwam er een dagje ertussenuit, hè. En vandaar die pet. Toen was het warm en ik was ook net naar de kapper en dan is het warm op het kopje, hè. Ja, ja. Dan heb ik die moeten kopen. Dus het beschermt nog tegen de zon. We hebben je gemist. Oh, die moet je in de bus douwen als er niet meer stoes is. Ja, ja. Dus je doet 8 pakketjes. Ja, ja. Wat is doen het meeste jullie werk nou? op dit moment. Doen Ja, jullie hè? nou niks anders dan een beetje aan hoeren zo? Ja, dat is wel een leuk baantje. Ja, ja. Leuk baantje. Nou ja, ik had bijvoorbeeld ook wel melkboer willen zien geweest. Lijkt me gewoon een leuk baantje. Trouwens is dat nog SRV, geloof ik net. Ja, behalve in Holland nog. Ja, en Luc Stegers serveert nog in Katsop, in Elsen, in Maar Dijk. bestaat de merknaam nog? Ja, Ja? weet je wat dat betekent? SRV. Nou, ik houd me vast. Samen rotzooi en vogelen. Samen rotzooien en vogelen. Oh, daar heb ik nog een allerlaatste vraag. Want dat helpt me toch wel bezig. Ik heb namelijk gehuurd, Ja. want je zegt ook van je doet ook pakketjes, hè. Ik heb namelijk gehuurd en gelezen dat op dit moment door ontzettend veel, dat zal de collega leuk vinden, erotische speeltjes weer besteld. Ik heb ze Moet niet je die tegen- ook bezorgen? Ik heb ze niet tegengekomen nog. Nee? Dan pak ik ze eruit. Ik wil zeggen, die zullen ze wat toestaan liggen. Zeker. Wij zullen ik ook nog eens even vertellen. Hè? Oh, jee. Bij postbode, hè? Ja, Als het nu slecht weer is, wat zit er nog langer dan? Hè? de Hollander. Ja, voor de Nederlander. Ja, Als het slecht weer is. Ja, wat is scheiß, wat een klote weer. Ja. En wat zit er Bruus dan? Hè? Wat is scheißwetter. Ja, En wat zit er Belgisch? Vandaag is dat minder plezant. dat zie je nog eens Dat optimisten. is het echte België. Optimist tot in de Ja, kust. zeker. Minder plezant.